Vandaag is het vrijdag, 24 juli. De zomeruitverkoop is begonnen in de stad en ik had zin om te kijken. Ik ben rond 10 uur vertrokken met een korte lijst in mijn hoofd. Nieuwe schoenen en misschien een zomerjurk. De winkelstraat was al druk. Overal borden met kortingen, 30%, 50%, soms zelfs meer. Ik heb eerst maar even rondgelopen om te kijken wat er was. Bij de schoenenwinkel heb ik 3 paar gepast. Een verkoopster hielp me met de maten. Mijn normale maat was uitverkocht, dus ik heb een halve maat groter geprobeerd. Die paste juist perfect. Ik heb gekozen voor een paar witte sneakers in de uitverkoop voor een goede prijs. Precies wat ik zocht voor de rest van de zomer. En ze staan ook nog goed bij bijna alles. Daarna ben ik naar een kledingwinkel gegaan. De pashokjes hadden lange rijen. Iedereen wilde blijkbaar profiteren van de uitverkoop. Ik heb een lichte blauwe jurk gepast. Hij zat goed en de prijs was ook mooi verlaagd. Ik heb hem meteen gekocht. Soms weet je het gewoon direct. De verkoopster zei dat hij perfect bij mijn nieuwe sneakers zou passen. Op weg naar huis ben ik nog even een terrasje binnengelopen voor een ijsje. Mijn voeten deden al pijn van het passen. Winkelen kost meer energie dan mensen denken. Ik heb er rustig van genoten, met mijn tassen naast me op de stoel. Een paar duiven kwamen dichterbij, hopend op wat kruimels. Met 2 tassen ben ik uiteindelijk naar huis gelopen. Moe, maar tevreden. Thuis heb ik alles nog een keer gepast, gewoon om zeker te zijn dat alles goed zat. De jurk hing ik meteen in de kast. De sneakers zette ik bij de deur. Morgen ga ik koffie drinken op een terrasje. Gewoon rustig aan.